never change a winning team. En dat geldt zeker voor baas Bobbe Baas. 4 jaar lang wie de regisseur op te zien bij Omroep Friesland. En toen kwam de revuebaas Bobbe Baas. Ik werd een succes. Ik gehe dort gerne hin. Und nicht mehr Badlehin. De reden van regisseur Steven de Jong om dit hier te komen maar deel 2. Met de lekkere onbeskierde titel Band voor president. En dat je misschien de bijeenkomsten van baas Band voor president? We ben je te plak, Henk? Hartstikke mooi. Dames en heren, ik ben heel blij dat Bernd hem beschikbaar stelt als president van Europa, want ik zoek nooit aan. Ik moet er net aan denken. Ik had dit lied schreeuwen op een tapostelijk deuntje. Ja, ik weet ze net van waar, hè, maar je kent grif alle je samen meis, jongen. Nou, dan geef je, ik jou 3 tellen vooruit. 1, 2, 3. Vreugde, vuur en hemelvonken, mijn trompet en grote trom. Keren wij van blieders dronken op in vredig heiligdom. Onheilstried de diepste schoren, die die schoenderij oerwint. Alle mensen willen... Hallo. Hallo jongen. Hallo. Hoe is het? Goed. En wie is het? We zijn er weer. Hè? Ja, nou is het weer, hè? Dat is het weer. Hé, wat doe je nou? Wat stel je nou? Nou, Op deze deur moest ik opkomen, net Bernd Baas als president, dat wie mijn co. go? Q. Q. Die heb ik zelf maken, die hele speech. Omdat in eerste instantie wie 8 bladzijden. Ik zei, jongen, dit is 4 te lang, daar kan ik niks mee doen. Had ik het zelf in kwart, had ik zelf een orentekst, een hele speech maken. Die is toch min of meer, dat zit net op papier, die is te improviseren dus helemaal. Meesken. Begin stem mij. Bij mij? Mijn meisje? Ja. Mooi. Wie is dat? Zelfs meen ik dat, hoe zou ik het dan net? Ja, dat is ook heel mooi. Ja, ik vind het mooi. Dan stek je mij door de gek aan, hoe ligt het hier? Het gaat je toch om mensen of net? Het gaat altijd om mensen. Ja, dames en heren, dat vind ik niks. Vooral niet Fries en Fralje en Molly, dat is wat er gewoon. Het mat ik gewoon. Jawel, maar er moet een verschil zitten tussen gewoon en gewoon. Correct. Ja, het is gewoon en gewoon. Daar maakt verschil tussen zitten, jongen. En meisje, dat is mooi. In het Fries is meisje, dat is wel zo mooi. Hè. Dat kiest niet half net zeven, nou. Dat kiest net samen steeds van mensen, nou. Nee, dat maakt het best. Het is me zeggen niet te doen, maar zeggen toch maar even. In de achterzeel van Renzes in Stamcafé in Watten, daar vonden de repetities plak van de revue. Ja, bijna. Nog 1 keer een liedje. Ja, dat is ideaal. Ja. Je kunt erin bij 4 minuten ben een keer doen. Het had ik misschien een beetje speciaal om mij de heer. Want door twijfelen had ik een hart vol handen, dus zo'n beetje net voor die spannend. Wat een beetje om daar te denken. Ze denk ik heel goed om, ja. Het kind wordt wat een stoef, maar ik moet er zelf een beetje in de gaten houden. Het lichaam was koud. Maar ja, als je speelt, dan gaat er natuurlijk een heel soort energie in. En nou, ik jongen en doen ze. Hoe gaat dat dan? Nou, ik verleden ik het tongetje doen, kreeg ik niet zoeken hem in de donder. Had me een beetje, nog kreeg een beetje opvang. Maar toch een waskomen van even rustig gewoon. Dan zou ze dat ik de hele dag vrij gewoon, dan had ik lekker uitrust. Het kind! Als de mensen in s'avonds toebroeken, ken dat! Luister naar het programma van Bernd Baas en de hele verhaal kan verhoren je. Het milieu, het kind, de politiek, de criminaliteit. En het lijkt het misschien wel wat wreed, maar ook in de voorstelling keert de conditie van de presidentskandidaat de campagne. Als Bernd weer wat bij zijn soep en stuut is, dan denkt hij dat er in het paradies is. Goh, jongen, ga nooit weten dat in de hemel zo mooi weer. Het is wel zo vertrouwd, zo eigen en zo Friesland is mooi. Maar de hemel is mooi. Ja. Wat ik interessant vind aan de gegeven van Bernd Baas, man maar eigenlijk hele overzichtelijke meningen, zeg ik maar zeggen.
Er is een man, in mijn idee, iemand die mijn soort willen, een vrouw voor hemzelf creëert die het heel wat lijkt op de vrouw van zijn eigen jeugd. En na het kofte dan heeft er een hartaanval aan en dan denkt hij dat er in de hemel is. En de hemel die ziet er precies uit als Friesland in de jaren 50. Soepenrottenbrei, soepenbollenbrei, riezenbrei, bakkenbrei, havermoutenbrei, griesamandel, grieswerk, bollenpuddingbrei, pareltje brei in een hele lange rij. Ik speel Wieberen Gooitsen. Ik neem mezelf Willy, want dat jet beter in Europa. Maar ik ben de spindokter van Beert, van de campagneleider, zeg maar. Wij met Zwarrie dat er president van Europa werd. Steen alle klaarkluten en woordpikken als iemand achter Beert baas? Ja! Oké. Ik ben de boervrouw van Beert. Ja. En net alleen de boervrouw, er is ook wel wat meer als dat. Maar ja, dat is alleen nog een beetje geheim. Is Talita dan voor het presidentskandidaatschap van Beert? Nou, ze vindt die aandacht wel leuk natuurlijk. Dus eigenlijk wil ze... Ik denk dat alle personen zelf stiekem ook wel president willen worden. Of in ieder geval in die spanning van zo'n verkiezing. Dat ze daar wel heel benieuwd naar zijn. En dat ze dat heel graag willen doen. Dus ik denk dat dat het is. Ik denk niet per se dat ze ervan overtuigd is dat hij zo'n geweldige president zal worden. Maar de spanning en aandacht, hè. Oh. Ik ben beroemd. Ik ben beroemd. Die serie hebben we 4 jaar gedaan, toen dacht ik eerst, nou, we hier nog wel een ierdwang kennen, maar aan de andere kant zeg ik dat het ook best zo. Want ik wil net de rest van mijn leven terug in als BN-baas net. Het maar aan, we willen eens een keer aanwijzen. Ik moet wel in de wereld, zoals baas, bommenbaas, als BN-baas. Je denkt dat seks alleen maar voor de jeugd is. Nou, dat is mis, mijn famke. Bejaardenseks. Seks is voor alle leeftijden. Ik mensen op jaren. Af verlet van leven en aandacht. Of net ben. Rekt dat succes van BN-baas nooit uitwerken? Ja, volgens het volk net. Want als merkst, en ik ja, dat ik wel heel vaak van Reensje, hoe vaak die herkend wordt en dat hij dat hij daarop aansprutsen wordt, dan is het nog net oer. Ze zitten voortendaders in commissies en besturen, want ja, ze binnen als een Fries in oude boeren. Nee, maar dat Steven volgend jaar komt, maar weer een heel naai beheerbaasplan. Dan zit ik me door de kop praten, denk ik. Dat ik net maar nooit met wat doorkom. Ja, dat nog mooi was. Ja? Ja, echt. Laatste keer? Ik denk dat dit de laatste keer is. Of dit echt de laatste keer is, deze voorstelling is in elk geval dit seizoen roen om in de provincie te zien. Zoek even op de website. Dat leidt op streten, yeah. Jouw matten tegen beter, yeah.